Gea en Senna. Juist er weer 3 in de boxen komen. Hester. Yildo en Wietse. Johnny. Bjarni. Hey. En hier hebben we Pieter. Hé jongen. Wat is hier? Een bruine. Een bruine? 2. Hallo. Dit is even wat oors. En hier binnen 2 zwatten. Hallo. Maar deze, die had Ryan gekocht. Hallo, is wat ik leef? Ik weet nog net hoe ze binnen. En deze fjouwer komt van dezelfde stal als Tjerkje en Vera. Ik denk voor Jet zeker wel. Vera. Maar, nee, ik ben Jood bracht. Goed zo. Projectje. Ja. Uniek. On top. Nou, kom Uniek. Next. Oh. Dreamy. Nou is ik run. Kom Uniek. Kom. Oh. Oh. Nou, kom. Zie. Kom maar. Hallo? Kom.
Nou, doe nou. Nee. Kom op. Rijntje. Sally. Korallen. Goed zo, Uniek. En Rijsie. Hij is wel hengst. Rijsie. Hé jongen. Hé. Rijsie. Het is lekker rolt. Iets aan het denken. Uniek, korallen, joeken en daarachter de ponies. Madelief wordt eerst op Queen Uniek. Ja, probeer dan niet te hard te gaan, want dan ben je haar kwijt. Nou, probeer maar een beetje schouder binnenwaarts, of galopje, of appiëment.
Rijntje, Yveske en Sally mogen nog even in de bakbordje. Tot straks. Oh no.